op de grens tussen water en land. Op het strand bij de ruisende Zeeuwse Zee wordt de winterse rust wreed verstoord. 001. Waar de duinen het land verdedigen tegen de beukende golven, werpen eilandbewoners een laatste barrière op tegen de elkaar verwoestende toeristen. Hé, van wie heb jij klappen gehad? Een bloedneus voornamelijk. Hé, die groep, waar is die groep bezig? Ja, de duinen. Even stoppen, even schijnen. Als de dranklucht 's ochtends is verdampt, rest de Schouwenaren niets dan het puin te ruimen. Nou, dan zien we dus dat de wasbak gesloopt is, de wc's zijn gesloopt. Dat doen ze dus. En met man en macht worden vakantiegangers ook nog van een gewisse verdrinkingsdood gered. Hollands glorie ten voeten uit. Met tomeloze moed houden de Schouwenaren stand. Ze wonen en werken op, aan en bij de zee. Rondom paal 23. Mijn naam is Douwe de Vries. Ik ben brigadier van politie, wijkagent Zierikzee. Ik verleen hulp aan die mensen die dat nodig hebben. Het is 2 uur geweest. De disco's zijn gesloten en honderden jongeren verzamelen zich weer op het strand. Kampvuren, alcohol en drugs houden het feest op gang. Terwijl hun collega's Renesse schoonvegen, surveilleren Douwe en Chris nog een paar uur op het strand. En dat is nodig, want door hun overmatig gebruik slaan de jongeren elkaar soms om niets de hersenen in. Uitje. Ja. En de houten paviljoens op het strand lopen gevaar om te eindigen als brandstof voor de kampvuren. We gaan het strand eventjes op. Even kijken of er nog met name jeugd op het strand is. En op zich is dat geen probleem, maar of ze zich gewoon netjes gedragen. Even met name rond de strandpaviljoens wil het wel eens problemen geven. Dit is Klitty van de klitschietvereniging. Ik ben geen lid van de En zij kan klitschieten als de beste. Weet je wat klitschieten is? Nou, trek je de clitoris uit tot 2,10 meter en dan laat je hem schieten. Nou, dat is in principe dit. Ja, ik ben Klitty. Dit is Klitty. Ik ben helemaal geen De paviljoenhouders op het strand van Renesse zijn voorbereid op het ergste. Die man die heeft het zodanig gemaakt dat als je er vlak langs rijdt dat het alarm al gaat. Doet het nu niet, hè? Ja. Ja, hij doet het wel. Ik weet precies waar dat zit. Perry den Broeder heeft de ervaring dat een alarm alleen niet genoeg is. Hij waakt dan ook totdat de laatste drankorgels van het strand zijn verdwenen. Ja, het is toch een vrij koude nacht. Harde wind. En ja, dan zit je bij een kampvuur ook niet echt lekker. En er is nog weinig rijsthout over, dus het hout raakt ook op. Maar daarom moeten we des te alerter worden. Want ja, hier is hout genoeg. Mooie trap, mooie vlaggenmasten. Brandt allemaal goed. Op het moment dat er grotere kampvuren zijn, dan weten we uit ervaring dat het vaak gevoed wordt door het rijsthout wat in de duinen staat. Of palen die ze daarbij gebruiken. Ja, en dan is het andere koek natuurlijk. Dan gaan we toch kijken of we daar daadwerkelijk jongeren voor verantwoordelijk zijn voor vernielingen. En die mogen dan toch ook eventjes een gratis ritje krijgen van ons. Ja, gisteravond kwam dan een dronken Marokkaantje die helemaal heel stijf van de pillen stond op me aflopen. Maar ja, had voor de rest geen kwaad achteraf geen kwaaie bedoelingen. Maar ja, je staat hier toch alleen en hij komt op je aflopen. En ik wist dat de politie gisternacht naar 3 Marokkanen op zoek was. Dus dan ben je toch wat alerter natuurlijk. En hij stond rare bewegingen te maken en zo. Maar ja, het is allemaal van die gekke pillen natuurlijk. Van de week hebben ze 1 ruit ingegooid dan. Maar ja, dat is dan alles. Dus. Maar het is altijd de vraag, wat gebeurt er als er niemand is, hè? Dan, we hebben het natuurlijk vaker meegemaakt dat in één keer inderdaad die trap weg is, in de fik staat. Of van die picknickbanken op het kampvuur liggen. En dan zeg je achteraf van ja, had ik maar iets gedaan.
Je komt dan de volgende dag mis je toch omzet of je kan je klant ook niet via de ramen naar boven laten klauteren. Laten tijgeren of klunen. De politiejeep op het strand roept bij de jongeren agressie op. Maar de bedreigende sfeer slaat ze direct om als Douwe en Chris de groep benaderen met de voor hen zo herkenbare humor. We wouden alleen maar... Ik wil alleen maar met knappe vrouwen praten, niet met lelijke jongens. Alleen knappe vrouwen. Ja, alles goed. Wat hè? Ja, alles goed. Waar is de gezelligheid daar? Ja, hartstikke gezellig. Hey! Hey! Een passie! Een passie! Gezellig man hier, hè? Ik heb geen knappe vrouwen gezien. Nee. Hartstikke gezellig joh. Het is dat ik moet werken, anders had ik erbij gezeten. Nee, dat is best gezellig. Het is, en je ziet het, er was een klein kampvuurtje. En men loopt daar met wat bier. Ja, officieel mag dat allemaal niet, maar... Ja, die jongens die hebben gewoon 1 keer per jaar vakantie. Laat ze de lol ook eens gunnen. Van God los op vakantie in Renesse. Dat is nou juist waar Perry zich zorgen over maakt. Iedere vorm van moraal lijken de jongeren te hebben achtergelaten bij pa en ma. Het is een hele donkere nacht, dus het is heel moeilijk te zien. Zo, nog een rondje. Als je amper 16 bent, bepaalt de groep de norm. En die gaat tegenwoordig over drank en drugs. Met dronken jongeren kan Perry als horecaman goed overweg. Maar met pillenslikkende feestgangers heeft hij slechte ervaringen. Tegenwoordig met stimulerende middelen is het natuurlijk wel, ja, je komt voor rare, moeilijke situaties te staan. Douwe en Chris zijn opgeroepen door de bewaking bij jongerencamping Duin en Strand. Als zij problemen hebben, dan bellen ze ons. En dan hebben ze in principe iemand aangehouden die overlast veroorzaakt heeft of iets vernield heeft. En die dragen ze aan ons over. 001. Oh, stop. Een jonge campinggast is op het strand zomaar in elkaar geslagen. Hé, van wie heb jij klappen gehad? Voornamelijk een bloedneus voornamelijk. En die groep, waar is die groep bezig? Ja, in de duinen. In de duinen, wat is dat voor een groep? Gewoon een paar jongens, weet je wat het zijn. Voor 2 dagen terug waren het Marokkanen bezig waren. En nu is het weer een... Nou, we gaan wel even kijken daar dan. Ja, oké. Jongens, heel fijn. Hey, goed hè? We kijken wel even. Dankjewel. Ciao. Het schijnt weer een groep Marokkanen bezig te zijn. Dus we gaan even kijken. Nou, we komen net bij een camping vandaan in Scharendijk en een groep jongelui die komt terug van het strand. En een van die jongens die heeft klappen gehad zonder aanwijsbare reden. En ja, ze weten eigenlijk ook niet wie ervoor verantwoordelijk is. Dus we gaan in ieder geval even kijken waar dat gebeurd is. Perry, 5 pannenkoekappel. Ja, oké. Die jongens van de bewaking van camping Duin en Strand die belden net. Van, joh, kan ik 5 pannenkoekjes bestellen bij je? Voor de bewaking. Nou ja, ben je toch? Maakt nog niet uit, is toch leuk. Perry brengt de bestelling zelf weg, maar daarvoor moet hij wel zijn strandtent alleen achterlaten. Ja, ze zitten gelukkig allemaal vrij ver weg. Als ik het zo inschat zijn het toch een mannetje of 100. Minimaal. Douwe en Chris zijn op het strand op zoek naar de groep vechtersbazen. Zet hem even stoppen, om eens even schijnen. Nee, het is zomaar af en toe wel kleine groepjes. Ja.
niet echt dat we hier iets uit kunnen pikken met de informatie die we hebben. Dan gaan de kratjes bier. Het was ook eigenlijk een beetje een vage melding, een vaag verhaal. We nemen zonder meer aan dat die jongen inderdaad wel klappen gehad heeft van een ander groepje. Alleen ja, het signalement wat zij gaven, daar konden wij gewoon niks mee. Het was zo minimaal dat wij eigenlijk op de gis alleen maar even gingen kijken wat er zou kunnen zijn. Maar verder niks bijzonders gevonden. Ik moest eventjes uitwijken voor een vrijend stelletje hier op het strand. Want anders gaan we er zo overheen en dat is niet de bedoeling. Ik zou een biertje lusten eigenlijk, maar ja, als je dat doet, dan is het gebeurd, denk ik. Dan staan we binnen een half uur op de tafels te dansen. Ja, ze hebben net een vuilnisbak in de fik gestoken. Maar ja, dan denk ik ook, dan moet ik dan mijn leven gaan riskeren voor een vuilnisbak. Dus die rommel ruimen we morgenochtend alweer op. Dus. Is precies wat je Het wordt dag in het vakantieparadijs. En dan komt aan het licht dat de toeristen weer een bende hebben gemaakt van het dorp. Het is Misha's dagelijkse werk om de puinhoop op te ruimen. Oké, we komen hier bij het toiletgebouw. Ik ga even binnen kijken of er nog wat kapot gemaakt is, wat schoongemaakt moet worden. Dus kom maar mee. Nou, dan zien we dus dat de wasbak gesloopt is, de wc's zijn gesloopt. Kijk. Dat doen ze dus. Nou, dat wordt vanzelf een teringbende. Grote pestbende op de vloer. Nou, gewoon naar de andere kant. Dat valt mee. Nou, je ziet het toiletpapier in de brand gestoken. En op dat pot onder gescheten. Het is altijd wel wat eigenlijk, maar ja, de toiletten zijn heel de nacht open. En er lopen natuurlijk toch heel de nacht jongelui op straat die het leuk vinden om een beetje ongein uit te halen. Dus de versopping maken. Hardnekkig zitten schijten. In het begin zag het ook niet zo zitten, maar op een gegeven moment ja, word je een beetje immuun voor, denk ik. Zometeen in paal 23. De redders van de Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij rukken uit op het Grevelingenmeer onder leiding van schipper Wil. En Misha, schoonmaker in Renesse, verbaast zich over de vernielzucht van de losgeslagen jongeren die vakantie vieren in zijn dorp. Een week in 1 dag voor 8.500 gulden schade. Volgende week in paal 23. We moeten een keuze maken. Ja, maar wij konden op de wacht. Ja, maar dat is vervelend als je staat en die gozer die wordt steeds leuk op de strand. Je zou gauw denken van er is alcohol in het spel, maar we zouden ook bijvoorbeeld kunnen uitwijken voor een tegenligger of een overstekend dier of wat dan ook. Dus dat is alleen de bestuurder die dat kan beantwoorden. En in het godvrezende Zeeland gaan vooral de grijze haren nog naar de kerk. Terwijl de dominee voor hen de sterren van de hemel preekt, verdienen de ondernemers op deze zonnige dag des Heren eindelijk de winter bij elkaar. En pissen de feestvierende jongeren aan de buitenkant van de kerk tegen Gods fundamenten. Ik heb een paar keer 's nachts tot later mijn preek zitten werken, zo voor zaterdag op zondag. En dan zag ik ze hier tegen de kerk aan zeiken. Dat dus volgende week in paal 23. Douwe die vist graag en die ziet daar een hengel liggen, denkt hij. Ik weet niet wat het is. Het is geen hengel. Een mooie hengel hoor. Wat was dat, een duinhengel? Nee. Dat was geen hengel. Het was een duinhengel. Ja, het was geen hengel. Vertel.
Wel een leuk verhaal dit.